Welkom bij een nieuwe video van Terlouw Jaguar Land Rover. Vandaag gaan we het hebben over de nieuwe Range Rover Velar. De eerste grote facelift van het model en daarbij zijn we aangekomen bij het modeljaar 24. We hebben nu dus voor het eerst grote wijzigingen wat betreft de Range Rover Velar. Het begint hier aan de buitenzijde met nieuwe slankere koplampen, een nieuwe grill en een nieuwe voorbumper, waarvan dit de standaard Velar is en niet de R-Dynamic uitvoering. Daarnaast zien we op dit exemplaar ook een nieuwe kleur voor de Range Rover Velar, genaamd Verizon Blue. 21 inch diamond turned velgen. En ook aan de achterzijde van de Range Rover Velar hebben we een aantal wijzigingen. Ook daar zien we opnieuw dat er een nieuwe achterbumper op zit en de achterlichten die zijn gefacelift en zijn nu ook een stukje strakker geworden, die daarnaast ook bijdragen aan het wat simplistischere en schonere design van de Range Rover Velar. En dit wordt ook doorgevoerd in het interieur. Welkom in het interieur van de vernieuwde Range Rover Velar. De grootste wijziging die valt waarschijnlijk direct op en dat is het grote touchscreen display dat we hier zien. Voorheen waren er natuurlijk twee kleinere touchscreen displays. Uiteraard is dit systeem uitgerust met het nieuwe Pivi Pro infotainment systeem, welke altijd verbinding heeft met 4G en ook beschikt over draadloze Apple CarPlay. Omdat het nu natuurlijk één scherm is geworden, zitten er veel meer functies op één scherm dat normaal gesproken dus verspreid waren over twee schermen. Maar dat maakt het gelukkig niet minder gebruiksvriendelijk. Het instellen van de temperatuur is simpelweg gewoon één keer op de knop klikken. Daarna kunnen we de pijltjes gebruiken of slepen met de temperatuur om deze aan te passen. De stoelverwarming zit onder dezelfde knop. En ook het aanpassen van het volume kan nog steeds natuurlijk ook via het stuurwiel, maar kan ook via het touchscreen display. Daarnaast hebben we hier ook alle rijmodi van de auto, kunnen we de hybride aandrijflijn aanpassen en ook de rijmodi van de auto schakelen van bijvoorbeeld Comfort naar Dynamic of Eco. En daarnaast is dus het hele middenconsole eigenlijk heel erg versimpeld en opgeschoond. Hieronder hebben we een extra ruimte waar we de telefoon gewoon neer kunnen leggen. Kan hij ook gelijk draadloos laden. Dus draadloos laden en draadloos Apple CarPlay. Dus we hebben nooit meer snoertje nodig. En daardoor is het interieur van de Velar eigenlijk gewoon heel erg opgeschoond.
Bedankt voor het kijken naar deze video van de vernieuwde Range Rover Velar. Vonden jullie dit nou een leuke of informatieve video? Vergeet dan niet het duimpje omhoog te geven en te abonneren op ons kanaal. Vanaf vandaag is de nieuwe Velar dus uit te proberen en proef te rijden bij ons in Oosterhout Gelderland. Dus wees niet bang om ons te contacteren via de telefoon of gewoon bij ons langs te komen in de showroom. En dan kunnen jullie deze auto ook ervaren. Bedankt voor het kijken.